Goedemorgen allemaal, welkom bij een nieuwe weekvlog. You just give me a... Het is vandaag maandag en we zijn nog steeds in Valencia. En we zijn nu even heel dicht bij ons appartement aan het ontbijten. Een echt Spaans ontbijtje met koffie en een tostada. Want dat zien we overal, tostada, tostada, tostada. Dus het is een soort toast met tomatenspread en olie en zout. Nou, super lekker. We zijn nu bij het strand, alleen het is heel erg, nou niet heel erg, het is gewoon fris en niet echt lekker weer. Maar we gingen even de Alle Hop in, want dat is echt de leukste winkel van Spanje. Ik heb een hele leuke hoed gekocht voor Italië. Heel leuk. Dit is toch helemaal een vibe. Ik vind het helemaal leuk. En dan met mijn moeder en zo. Helemaal leuk. En moeder heeft allemaal leuke dingetjes gekocht bij Natura. Ja, Natura. En we zitten nu bij een heel schattig eentje aan het strand. Het heet Boa Beach. En we gaan hier even wat eten en een koffietje doen. Helemaal gezellig. Kijk hoe leuk het er ook uitziet. Kijk hoe lekker! Heerlijk. Nou, we zijn nu lekker aan het shoppen. We zijn in de Zaar. Ik had een hele leuke broek aan. Maar die heeft mijn moeder weer aan het passen. Maar die was mij veel te groot. Ik heb een paar leuke spijkerbroeken en een heel leuk wit jurkje. Dan heb ik dit hele cute jurkje aan. Het is niet helemaal mijn vibe. Maar ik vind het wel super cute voor de zomer. Dus ik twijfel nog een beetje. Het is wel heel mooi. Super leuk voor Italië. Maar... ik weet niet helemaal. En al mijn broeken pas ik niet. Moet ik even in een andere maat gaan pakken. Oké, dan hebben we deze broek. Hij is wel heel kort. Maar ook wel weer een vibe. En zo zit hij wel achter. Ik weet het niet helemaal wat ik ervan vind. Dan deze broek. Die vind ik wel al wat leuker. Deze is again wel weer een beetje een soort kort. Maar dat is ook wel weer leuk voor de zomer. Van achter zit hij zo. Dus op zich zit hij wel prima. Het is gewoon maat 40, hè, besef. Hoe kan dat? Nou, ik vind het echt heel bizar. Maar oké, wel cute. Dan deze cargo broek. Deze vind ik echt heel erg leuk. Het enige wat ik altijd met broek heb, is dat het hierachter zo staat. Echt, ik word er zo scheidsziek van. En ja, ik weet niet, het staat gewoon net niet of zo. Dus ik weet het niet helemaal. Of het moet nog een beetje uitlopen, maar ik weet het niet. Ik heb hem iets naar beneden getrokken, dan zie je dus wel een beetje zo'n navel. Maar ja, dan zit hij wel een stukje beter al. Dus ja, wel eigenlijk heel erg leuk. En ik heb hem in deze kleur en ook in het wit. Maar ik denk dat ik hem wel leuker vind in deze kleur met zo'n cargo vibeje. Nou, dan heb ik hem dus in het wit. En dan vind ik hem dus helemaal niet leuk, want hij zit ook niet goed bij mijn kont. Hij trekt heel mijn kont plat. En nee, ik vind die ander veel leuker, dus die wordt het. Kijk jongens, deze broek is zo leuk, maar ik had net een M aan, maar die is veel te groot. En nu heb ik een XS, maar een S ging er dus niet. Maar ja, hij zit gewoon heel strak bij mijn billen, dus als ik één keer ga zitten dan... Hoop. En ook, hij trekt een beetje zo bij mijn bovenbenen, maar hoe leuk is deze broek? Echt jammer, misschien hebben ze wel een S moeder gekregen. Nou, dan heb ik als laatste nog deze broek, maar ja, ik voel hem ook gewoon niet helemaal. Wel leuk, maar nee, I don't think so. We zijn terug van het shoppen en ik heb echt iets heel erg leuks gekocht. Uiteindelijk hadden ze deze broek dus wel in mijn maat. Is die later gekomen, dus die heb ik in maat S. Ik heb die witte jurk, ik weet niet of ik die heb laten zien. En ik heb die cargo broek. En we gaan nu bij een heel leuk restaurantje eten, dus daar gaan we heen fietsen. En dan is dat alweer de laatste avond. Het vliegt alweer voorbij. Jongens, we zijn in het restaurant. Kijk hoe leuk dit is. Het is echt helemaal een leuk vibeje. Helemaal cute. Hé, mam? En ik heb een nieuwe broek aan. Yay! Oeh, ziet er zo goed uit al. Nou, jongens, het is niet normaal. Mijn moeder is ook helemaal aan het genieten. Het is heel lekker, hè? Het is zo leuk. Je moet hier echt heen. Het is super lekker. Lekker en zo fantastisch. Ja. Echt heel leuk. Goedemorgen allemaal, het is vandaag dinsdag, de laatste dag.
We hebben de hele ochtend, nou het is 10 uur nog maar. We hebben alles opgeruimd, of ingepakt. Mijn koffer zat echt op springen, want ik heb natuurlijk allemaal dingen gekocht. Dus het past er alweer niet in. Maar ja, het is gelukt. We gaan nu even lekker ontbijten. Waar we heel raar, hij stopt ermee. Maar we gaan nu ontbijten waar we gisteren hadden geluncht, hadden, omdat we het zo leuk vonden. En verder gaan we vandaag nog even de stad in. En ja, het weer is niet zo goed. Dus we gaan gewoon lekker een beetje shoppen en zo. Nou, het is echt noodweer buiten. En ja, we zijn nu weer lekker aan het ontbijten. Moeder heeft een yoghurtbol, een koffietje en ik heb een French toast. Nou, helemaal lekker. Nou, we hebben even een beetje in de stad rondgelopen. En we zitten nu weer bij onze favoriete plek. Nou, we hebben allemaal favoriete plekjes deze vakantie. Bij San Tommaso. Tommaso. Italiaan. Waar we de eerste avond ook hebben gezeten. Lekker wijntje, carpaccio en we hebben een pizzaatje die we gaan delen. Dus helemaal lekker. 20? Ja. Nou, we zijn helemaal door de boarding en al heen. We gaan nu het vliegtuig inlopen. We hebben net nog even een muffin gegeten en we gaan weer naar huis. Zo snel gegaan. Ik ben weer in Amsterdam, ik ben nu op kantoor en ik ga nu snel door met Laila, want Laila en ik hebben samen een event van Dyson, superleuk, bij de Dyson Store, dus daar ga ik nu heen samen met Laili, gaan we heen lopen en ja, helemaal leuk, ik ben heel benieuwd en dan gaan ze dus een nieuwe grooming pad, stofzuiger of zo. Uittesten, dus het wordt helemaal gezellig en Laila, kijk nou. Oh, je pootje zit vast. Kom eens hier, schat. Kijk. Nou, liefje. Kom. Dutch and I'm English. Awesome, thank you, Lorena. I'm James McCray. I'm one of the engineers here at Dyson. And I'm also a cat owner. So... Nou, Laila is helemaal excited. Ze rent meteen naar boven. Want ik denk dat ze van Cecile wel laten weten dat ze het heel leuk heeft. Maar het was echt een superleuk event. Heel leuk om ja, gewoon meer achter een merk te horen. En vooral Dyson is natuurlijk echt een super vet merk. We krijgen dus nu ook een stofzuiger opgestuurd met de pet tool. Heel chill. Ik heb ook uitgeprobeerd bij Laila. Laila is helemaal fan. Waar is Laila? Nou, nu ben ik op kantoor, ga ik lekker lunchen en in de middag werken. Hallo, hallo allemaal. Het is vandaag alweer donderdag. Ik heb echt kutdag achter de rug. Het is echt niet lekker. Een hele dag op bed gelegen en zo. Maar goed. Ook gewoon veel te druk geweest. Dus waarschijnlijk daarom dat ik niet lekker was. Ik moet echt even rustiger aan gaan doen. Want zoals het nu gaat, is echt niet oké. Ik had een tijd geleden met Maggie een workshop bij mijn moeder gedaan. Waarin we dus mokjes gingen kleien en bordjes. Dus die heb ik ontvangen. Die zijn helemaal afgebakken en al. Dus die ga ik aan jullie laten zien. Deze zijn van Maggie. Dit zijn mijn bordjes. Echt vet leuk. Keep it simple. Dit is toch echt niet normaal. En enjoy the now. En dan mijn mokjes. Kijk hoe cute. Ik ga hier nu mijn matcha in maken, want het is echt zo cute. Nou, ik vind het echt niet normaal. Het is zo leuk om te doen. Dus wil je nog iets leuks doen met vriendinnen, is het echt een hele erg aanrader om te boeken bij mijn moeder's Stitches Workshop. Kijk hoe leuk. Ik zal wel even een linkje in de beschrijving zetten. Kijk nou hoe cute. En ze heeft ook witte, beige kleuren en weet ik het allemaal. Nou, ik ben helemaal fan. Maar in de trant van je slecht voelen en slecht voor jezelf zorgen. Avondeten. Broodje frikandel met mayo en curry. En losse mini frikandellen. Want dat is het enige wat je nog in huis hebt. En je hebt geen zin om de deur uit te gaan. Weet je, boeien. Boeien, boeien, boeien. Dat is dan maar zo. Ik wil gewoon eigenlijk gaan gewoon lekker Friends kijken. Want ik word zo blij van Friends. Ik heb net al een TikTok geëdit. Dus daar ben ik blij mee. Oh, Working Moms kan ik ook wel weer kijken. Ook leuk. Ik ga dat aanzetten. En ik ga vanavond denk ik nog een TikTok filmen. Helemaal prima avondje. Ik moet echt meer avondjes voor mezelf inplannen thuis. Want ik ben gewoon nooit thuis. Ik ben aan het vliegen van her en der. En ik word daar gewoon niet gelukkig. I cannot. Het is om 7 alweer.
Hoe kan dat? Echt, ik word zo gek van die fucking puist op mijn neus. Hij blijft ook maar bloeden en het ziet er echt te goor voor woorden uit. Ik heb net even indie lash op gedaan, want er komen drukke dagen aan met veel events en feestjes en weet ik het allemaal. Dus dan vind ik indie lashes altijd super chill. I love it. Ik ga nu lekker mijn bedje in. Ik ben weer een beetje bijgetrokken van vandaag. Ik had gewoon even niet zo'n chille dag. Maar ik heb net even lekker een rondje gelopen met Cecile en erover gepraat. En ja, ik voel me alweer een stukje beter, dus dat is heel fijn. Ik ga snel spullen opruimen en klaarleggen voor morgen en dan lekker slapen. Het is vandaag vrijdag. Dat heb ik gisteravond trouwens wel gezegd, in die lesje op. En ik ben op kantoor vandaag en we gaan even boodschapjes doen met Lily en Floortje. Hey Lily, je bent helemaal blij dat je even de deur uit mag. En vandaag hebben we een leuke dag, want we hebben de Christine Duc show. Wat is het? Een soort fashion show. Nou, helemaal leuk. En daarna gaan we naar de pizza show. Allemaal shows. Dus we kunnen lekker zitten en dronken worden en eten. En nou, ik vind het helemaal leuk. Dus ja, leuk dag voor de boeg. Ik voel me alweer een stuk beter, want ja. Zijn er voor haar schoenen daar alleen? Laila die wil echt, die stikt zichzelf zo graag wel eens naar buiten. No, drollebol. Drollebol. Als ze weet dat ze naar buiten zit. Ja. Ze stikt zich. Allemaal pakketjes. Oh, ik hoop ook voor mij. Jezus. Hier, dit. Ik hou lekker veel pakketten. Nog even ster eronder. Die Bronx. Ja, oh my god. Nou, we zijn toch maar even de stad ingegaan om iets anders te scoren voor Floor. Want ze was niet gelukkig met haar keuzes en weet ik het allemaal. Dus, nou, ik hoop dat het nu goed is. En we gaan nu naar het kantoor, ga ik lunchen. Nou, Floor zit even in de kapperstoel. Bij kapper Cecilia. Yo. Zo sta jij nog steeds met de telefoon. Echt? Dacht je dat het ook echt Cecilia was? Ja, dat is ook zo. Hoezo? Ja, maar... Ja, jij bent Florence. Ja, maar Florence. Zo sta ik ook in mijn telefoon. Ja, zo sta je in mijn zoek met vrienden. Niet als Petje. Nee, eerst Lotje. Wie is Lotje? Is dat je zusje? Deed Lotje of Lot? Oké, ik heb hem helemaal klaargemaakt. Ziek fancy. Echt chic overdressed en ik weet ook niet waarom, maar oké. Welk tasje is nou leuk? Ja, we gaan wel gewoon op de scooter. Nee. Jawel. Dan gaan we mijn haar eraan. Ja, dan neem ik wel een borsteltje mee. Oké, mijn tietjes gaan er vanavond uitvallen. Ja, die van mij ook. Hoe zullen jullie niet even een boete hebben we dat? Ja. Maar jongens, welk tasje is leuker? Ik lijk wel oma nu in deze outfit. Oké, ik heb het zeggen. Dit tasje ziet er voor boven uit. De jurk ziet er voor boven uit van het tasje. En de jurk ziet er duurder uit van dit tasje. Doordat het andere soort structuur lijkt. Dit is hetzelfde. Ja, dus het lijkt een soort van... Nee, dat gaan we er niet in. Oké, we gaan voor dit tasje. Oké. Leuk. Mijn voeten doen nu al pijn. Ja, dat is mij ook. Nou, jongens, gaat het alweer goed. We zijn op het event. En er zitten nog geen twee slokken op. En nee. Ja. Het ligt alweer helemaal... Nee, mijn rok ook. Nee. Nou, Floor, leg het eens uit. De expert. Doe je die op de piemel? Ja. Nee, en dan gaat hij in je badhol. Oh,
Pieter Show. Welkom in de Waalse Kerk. Oh, great! Knappe meiden! Welkom en stilstaan bij hetgeen wat we doen. De historische locatie zoals nu in deze Waalse Kerk waar we allemaal zitten. Maar ook hebben we al wat gastjes van over hele. Wat is een soort. Wat is het? Een Italiaans drankje. En het is heel sterk. Is dit dat? Cheers! Ja. Wie wil? Cheers! Lekker! Wat is dat gekke? Lekker! Heb hem op! Day after. Oh, ik ben echt net wakker. Sjoel is echt al heel lang wakker. Ze heeft al gesport en al. Maar we gaan dus nu babbelen. Tea. Hier niet? Nee. Haar is weer alles kwijt. Ja, we gaan nu bubble tea en een broodje halen bij Vienne of zo. Dat zit dus echt bij ons in de hoek. Dus ik kan erheen lopen. Het schijnt heel lekker te zijn. But I lost my phone. Girl, you got to be kidding me. Nee. Oh wel. Psych. Nou, joejoe. Oké, we hebben het gehaald. Zo, het is echt heel groot. Maar de tea, de bubble tea is mooi. Het is heel erg. We gaan volgende keer vragen of ze adjustments kan doen. Ja, dus iets meer oat, iets meer ijs. Oh my god. Dit is een brood. Check Sarah's hoofd. Ja. Oh, sorry. Halve peper. Wow, dit is niet normaal. Hoe duur was in zo'n broodje? Wel duur. Ja, dat dacht ik al. Nou ja, het is wel echt ziek. Dit wordt ook gewoon mijn lunch. Ik ga gewoon de helft bewaren. Is een lekkere tip? Ben je daar nog niet? Nee. Ja. Deze ga ik voortaan nemen. Ja? Maar dit is een man special, hè? Ik vind dat gember heel lekker. Ja. Ja. Het is een beetje die Le Petit Deli.
kipachtig. Oh, de kip daar en die... Nee. Ja, al die haafkut. Ja. Oh. Ja, grote deel. Ja. Ga maar hier langs. Moet je doen. Ook nog die gas. Oké, jongens, ik ga een pakketje unboxen die heel erg leuk is. Ik heb nieuwe sneakers. Of Voltaire sneakers. Kijk, met Sarah 10 kan je dus 10 euro korting krijgen op al hun sneakers. En ik heb echt zulke gaven. Nee, ik zit echt niet. Ik ga ze ook meteen aan doen vandaag. Oh my god. Hoe vet zijn deze? Even serieus. Het zijn dus een beetje beige met een gouden Nike. Nou, ik vind het wel... Zie, kijk hoe leuk. Wat? Wauw. Die zijn heel nice. Ik vind ze echt heel leuk. Echt leuk voor de zomer. Ja. Je hebt ook heel veel beige kleding. Ja, daarom. En heel veel goud, oorsieraden en al. Heel leuk. Happy the puppy! Guys, ik heb vandaag lekker veel gedaan voor samenwerkingen. Helemaal productief. I love it. Ik moet nu heel erg opschieten. Want ik moet rijden naar Stoom. Ik ga gezellig bij hem eten en een avondje chillen. Dus ik moet er door. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag zondag. Het is eerste Pinksterdag. En ik ga gezellig met de meiden. Een nachtje naar Breda. Gezellig. Dus ik ga hem nu snel opmaken. Bells are ringing. Snel, quick. Nee, helemaal niet quick. Hoeft helemaal niet quick. Make-up lookje. Alle tijd. Kan ik ook nogal wat dingetjes voor mezelf doen. Altijd tijd kort in mijn leven. Mijn neus zit zo dicht en vol. Ik word er echt fucking gestoord van. Ik heb er van die leuke nagelstickers op. Van de Lazy Mary. Ik ben er helemaal fan ervan. Ik had het ook in mijn verhaal gezet. En was zo lief. Zei ze me van, oh, leuk dat je in je verhaal zet. Kan ik je nog meer designs opsturen? Dus ik krijg nog meer hele leuke designs. Oh, wat zie ik eruit, zeg. Jezus. Ik heb een hele lekkerige en onrustige huid of zo, vind ik. Bells are ringing. We gaan dus voor Bode's verjaardag met Anna, Nina, Sophie en Bo naar Breda. Dan gaan we eten bij de Street Food Club. Anna, haar ex, komt uit Breda. Dus... zij wist wel wat leuke dingetjes. Dus het schijnt helemaal leuk te zijn. Dus daar gaan we lekker eten. En dan in de avond gaan we gewoon uit. Echt, ik voel mezelf zo lelijk uit de moment. Ik kan echt niet. Snel even een make-upje erop. Vooral mijn gezicht is altijd zo wit. Ik weet niet of ik de enige ben. Nou, volgens mij hebben echt heel veel mensen die issue ook altijd. Maar dat je gezicht altijd zo wit is vergeleken met de rest van je lichaam. Dan denk ik echt, hoe kan dat nou weer? Ik heb zo... fucking veel zin in Italië. Dat is echt ongelooflijk hoeveel zin ik daarin heb. Gisteren hebben we het een beetje uitgepland. We gaan dus een rondreis doen. En ik denk dat het ook wel leuk is voor jullie. Om dat misschien een beetje te delen. Bijvoorbeeld op TikTok en Insta. Want wij hebben het ook even moeten uitzoeken. En wij gaan maar 14... Nee, we hebben 12 nachten. Wij gaan niet een zieke rondreis doen. Van het noorden naar het zuiden. Maar alleen... een beetje ja, tussen Como en Rome in. Veel verder als dat gaan we eigenlijk niet. Dus even een concealertje erop. Kennen we wel gebruik. Ik heb de laatste tijd helemaal uitgevonden om mijn concealer uit te smeren met mijn vinger. En dan is het gewoon zoveel dekkender. Want al die sponsen en kwasten nemen zoveel producten op. En bijvoorbeeld mijn foundation vind ik dat niet erg. Want dat moet wel een beetje hè, erin. Maar een concealer, maar nou, ik weet eigenlijk niet wat ik aan het zeggen ben. Ik ben echt een beetje moe. Maar een concealer wil je gewoon heel dekkend hebben. Het is wel echt een kwestie van heel, heel, heel goed blenden. Nou, ik ga me even verder opmaken. En dan zie ik jullie snel weer. We zitten in de auto. Onderweg, daar gaan we weer. Die telefoon. Dat werkt toch? Die telefoon. Oh, ja, dat is zo irritant. Ja. Ik ga dit toch... Ik ging helemaal stuk. Hoe heet je ook weer? Biertje. Even bij onze welbekende stop bij de Starbucks. Ik heb er wel een portemonnee mee. Ja. De trip is niet compleet zonder stop bij de Starbucks op de hele weg. Het is ook niet gesponsord dit keer. Nee, helaas. We hebben allemaal hetzelfde. De Ice Caramel Cream Cold Brew. Die is nieuw. Nou, de meid heeft al de banana bread. Ja. Hier, je hebt daar nog een heel parkeerterrein. Ja, lekker. Ben je begonnen? Oh. Hij is fucking lekker. Ja? Shit, ja, wat rijdt bijna op, zag ik net. Echt? Is dat nieuw mee? Nee. Ah, kut. Ja, dat is heel... Nou, dan moeten we verder vertellen.
Dus hoe gaat dat? Lekker. Lekker. Ja, deze is echt niet normaal. Oh, je moet dat naar boven doen. Sophie, je hebt hem naar beneden. Hij is ook niet te zoet hoor. Er zit zo'n dingetje dat je hem erin kan klikken. Hij is perfect. Ja. Ik vraag net hoe werkt het, niemand reageert. Nou, dan doe ik hem gewoon naar beneden. Het is net een blikje cola. Ik kan zo'n blip. Ja. Love it. We zijn aangekomen in de Airbnb. Het is echt tering mooi. Hier is dus de deur. Hier echt een super chille badkamer. En het is echt heel groot en mooi. En hier gaat het wel. Dat is toch lekker? Kijk hoe leuk dit is. Dan kunnen we die video opnemen. Nee joh! We kunnen die video opnemen. Maar dit hebben ze echt slim gedaan door hier nog een bed te plaatsen. Het is echt... Leuke view. Ja, hè? Ja. En we hebben ook nog een dakterras, hè? Waar is ons dakterras? Nou, de meiden zitten lekker op het terras. Lekker apelspree. Kijk hoe leuk deze hoed is, jongens. Deze heeft Sophie net gekocht. Helemaal. Ze zijn helemaal losgegaan in de kosten. Moeten we misschien sappen erin kleuren? Weet ik niet. Laten we het doen. Ja. Yum. We hebben lekker vreten. Nou, hey, waar is onze Burgondische mosterd? Oh. Waar is onze Ik weet niet of dit de drank is of dat dit de Aperol of de... Mosterd! Ja, oh ja! Oh! Hij zit er gewoon in. Holy f***. Jezus, goeie! Ze zijn kapot slecht. Ja! Ik had hem net. Hij is allemaal afgelopen. Wat is dit? Niet met de pak zijn wij beland. 33. Oh, sorry. 28. Ben je nog niet meer. Vet Saar, you got it. Bo, ik heb zo'n mooie film met jou dat alles misgaat. Jongens, we zijn al een half uur te laat. Ja, daar is het. Ik zie het. Waar? Oh yes. Daar. Oh ja. We zijn er bijna. Bijna. Weg. We zijn gewoon een half uur te laat omdat we een kut TikTok gingen maken die nog mislukt ook. Het ziet er niet uit. Dus als je hem ziet op TikTok, don't judge us. We hebben ons best gedaan. We hebben ons best gedaan. Maar het lukt gewoon niet. Het lukte gewoon niet. Het komt door die kut game al. Ja. En die kut TikTok, maar we zijn al over te laat. Nou, ik hoop dat ze ons binnen laten. We zweet helemaal dood. 20 minuten gelopen. Ik voelde niet als 20 minuten, by the way. Ik voelde als 10 minuten. Was het 20 minuten? Ja. Oh nee, dat is echt niet. Nee. 10 minuten max. Maar ik zweet me dood. En we zijn in ieder geval wel fliek, hopen we. Dus is de fit. De meiden lopen daarachter. Nee, ik ga dit kijk. Wat leuk, het is helemaal daarvoor ook een tuintje en zo. Ja, ga jij dit even fixen, meid? Ik ga gewoon vloggen en dan zie je ze 40 minuten later. Hadden, eigenlijk om 7 uur heb ik de reservering nog naar 7:15. Het is gewoon 7:45. Maar het ziet er wel heel cute uit. Kijk hoe leuk. Oh my god. Het ziet er zo lekker uit. Oh my god! Nee. Nou jongens, we hebben echt zo lekker gegeten. Nou, we gaan even shoppen. Wat gaan we jongens? Hé, waar is de zout? Ja, hier. Oh. Ik heb echt een topplek. Ik doe aan mijn vinger. Ik doe aan mijn vinger. Grap! Nee, ik heb geen verhaling van. Weet je vooral? Nee, dan een beetje alle zoutbak erop. 3, 2, 1. Hallo! Zo, uitgedroogd. Er plukt iemand even wat over me heen. Lekker man. Ja, joh. Zo. Oh, even zo. Ah, jij hebt besteld. Lekker, wifey. Je zegt altijd bij je dan. Ja, voor mij is mijn werk. Ik weet niet veel. Voor alles delen. Geef Thank you.
echt in de uitgaan. Ja. Oh, oké. Okay. Nou, we gaan van buiten ergens en ik heb alleen maar traanogen. Nee? Ik heb met jou gefilmd tot aan de street food. Wow, overbelichtheid en zo. Nou, ik heb een sappie die is in ieder geval niet normaal. Sappie is zo lekker. Die is echt heel lekker. Zo, de mango zou ik even wegnemen. Oh, vind ik wel heel lekker. Ik vind het ook heel lekker. Ik vind die mango. Ja. Ik zou mijn privéverhaal nog proppen met leuke dingen. Maar dat is niet gelukt. Jij ging daar zitten, jij zegt foto. Kijk, ja. Kijk, oh, die. Bo neemt wel mijn story over. Ja. Ja, inderdaad. Oh, jij hebt nog. Het is gewoon alleen maar Bo. Goedemorgen allemaal. Ik besef me nu dat de weekvlog is afgelopen. Maar het voelt gisteren zo erg als zondag. Dus. Ja, jullie hierbij bedanken voor het kijken naar de video. Ja, geef een duimpje omhoog. Ik heb echt super leuk girls weekend gehad in Breda. Dus was helemaal geslaagd. En ja, vergeet je filmpje om te supporten. Abonneren, liken, subscriben, volgen, delen. En dan zie ik jullie snel weer. Doei doei! Yes, I'll be on my way now. You just give me a...